11. En stel aan de orde de ingekomen stukken. Maar het is niet gebruikelijk dat we die bij de begrotingen in behandeling nemen apart, omdat ze onderdeel worden van de begrotingsbehandeling. En ze zijn er allemaal. Dus we stellen voor zoals gebruikelijk gelijk door te gaan naar agenda punt 3, behandeling van de ontwerpwetten tot vaststelling van de begroting. Kort, dan is zo besloten. En dan zijn we bij agenda punt 3, waarbij we de ontwerpwetten tot vaststelling van de 17 afdelingen van de begroting in behandeling nemen. We hebben, het lid Jessen heeft een punt van orde. Ik ben nog niet klaar met, mijn mededeling over het agendapunt, maar goed, lid Jessen. Voorzitter, u schijnt erg veel haast te hebben, want u bent aangekomen bij agenda punt 3. Ik had verwacht dat u de regering welkom zou heten en de nieuwe minister zou voorstellen aan het parlement. Dus we komen eraan. Ja, maar u hebt de ingekomen stuk al afgehamerd. U gaat naar agenda punt 3. Vandaar mijn punt van orde. Dank u, voorzitter. Dank u wel. We komen eraan. Ze hebben dat aan de orde gesteld en we gaan dat doen volgens de gebruikelijke clusters. En voor we beginnen met de behandeling, dus voor we doorgaan met het aan de orde stellen van de sprekers en aan de regering formeel meedelen hoe we dat gaan doen, dan heten we inderdaad de nieuwe minister. We heten iedereen altijd van harte welkom, maar we heten vandaag de nieuwe minister van Financiën welkom, die al met het parlement kennis heeft gemaakt binnen commissieverband, mevrouw Adeline Weinerman, nieuwe minister van Financiën. We hebben gecommuniceerd als parlement en ook met de regering dat de begroting zoals gewoonlijk in clusters wordt behandeld, waarbij de beheersministeries eerst aan de orde zijn. Ministerie van Justitie en Politie, Binnenlandse Zaken, Defensie, Openbare Werken, Regionale Ontwikkeling, Transport, Communicatie en Toerisme. Daarna de sociaal-culturele ministeries aan de orde zijn. Ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, Ministerie van Volksgezondheid, Ministerie van Arbeid, Technologische Ontwikkeling en Milieu, Ministerie van Sport en Jeugdzaken. Daarna gaan we naar de ontwikkelingsministeries. Ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling. Ministerie van Buitenlandse Zaken. Ministerie van Handel en Industrie. Ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. Ministerie van Ruimtelijke Ordening, Grond- en Bosbeheer. Ten slotte is aan de orde het ministerie van Financiën. Het is de gewoonte dat we bij de behandeling van de ontwerpwetten ook het rapport van de Rekenkamer in behandeling nemen. We weten echter in Suriname dat we twee van die rapporten missen. En dat komt doordat er geen bemensing was van de Rekenkamer. We hopen dat bij de volgende begroting dat we dan de rapporten van de Rekenkamer mee in behandeling kunnen nemen. Voor deze begrotingsbehandeling hebben we die jammer genoeg niet. Ik moet toch een omissie goed maken, want er zijn twee leden ziek. De leden Tjenatsoy en Musafir Hussein. Die zijn in feite zodanig ziek dat ze beide in het ziekenhuis liggen, denk ik nu. Niet beide. Le Tjenatsoy is er. Hij is er niet, toch? Le Tjenatsoy is ziek. En Musafir Hussein ook. Maar we wensen ze van harte beterschap en hopen ze binnenkort te verwelkomen. Ik bedoel dat ze geen griep hebben of zo. Ze zijn ziek en ze zijn onder medische behandeling. Oké, dan stellen we dus nu aan de orde de beheersministeries, lid Panka. Lid Panka. Bedankt, voorzitter. Wil ik namens de fractie van de megacombinatie de
heren Moussafir en Tjenat Soy sterkte toewensen. Veel kracht, zodat ze weer in ons midden kunnen zijn om het werk van het volk voort te kunnen zetten. Ook wil ik van de gelegenheid gebruik maken om namens de fractie van de megacombinatie de nieuwe minister van Financiën te verwelkomen en te feliciteren in het college en hopen dat wij met haar een goede samenwerking kunnen hebben en dat wij zeker voor wat betreft de aanstaande debatten over de begrotingen met elkaar constructief bezig kunnen zijn. Welkom en alsnog gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Dan hadden we een punt van orde, lid Venetiaan. Dank u wel, voorzitter. Het verwelkomen van de nieuwe minister van Financiën zal ongetwijfeld door de fractieleider aan deze zijde worden gedaan. U heeft de assembleeleden die niet aanwezig kunnen zijn wegens ziekte genoemd, gememoreerd. Op de begroting hebben wij, op de agenda hebben wij de begroting van het ministerie van Openbare Werken, voorzitter. En als ik goed gekeken heb, mis ik de minister van Openbare Werken. En volgens de media is hij afwezig. Ik weet niet of er tegenwoordig nog berichten van afwezigheid van ministers en bewindslieden, president, vicepresident, binnenkomen bij de Nationale Assemblée, zoals gebruikelijk geweest is. Maar u kunt ons informeren hoe het zit met de minister van Openbare Werken. U kunt ook aangeven of het dienstig is om het ministerie van Openbare Werken inderdaad mee te nemen in cluster nummer 1, of dat het redelijk is te verwachten dat wij met een opschuiving kunnen wachten op de minister van Openbare Werken. Dank u wel. Ja, dank u wel. Lid Breveld. Ja, mevrouw de voorzitter. Ik wilde namens onze fractie meeleven betuigen aan de collega's die ziek zijn. En we staan achter ze en we hopen dat zij gauw hersteld in ons midden zullen zijn. En ik maak ook van de gelegenheid gebruik om de nieuwe minister van Financiën te verwelkomen in ons midden, in het parlement. En tegelijkertijd ook te hopen op een goede samenwerking tussen parlement en haar. We weten dat zij een heel bijzonder ministerie beheren moet. Maar we hopen dat zij door de Almachtige de steun zal krijgen om dat te kunnen doen. Dank u. Dank u wel. Lid Ranjit Singh. Ja, voorzitter, bedankt. Voorzitter, ook wij sluiten aan bij beste wensen voor onze zieke collega's. Hopen dat ze dus heel gauw weer de oude worden, ook de minister. Voorzitter, we hadden verwacht dat de vicepresident, onze nieuwe minister, vriendelijke minister, die altijd lacht en die veel ervaring heeft. We hebben in andere hoedanigheid hebben we contacten gehad, dat de vicepresident haar zou voorstellen, maar dat is niet gebeurd. Maar ook wij wensen u heel veel succes en hopen op een goede samenwerking met het parlement. Dank u. Dank u wel, lid Brunswijk, fractieleider. Lid Doekie, mag lid Brunswijk het woord? Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Ook wij van de accombinatiefractie wenst de twee leden die ziek zijn beterschap. En ook wij willen de nieuwe minister van Financiën ook welkom hier in het parlement. En wij hopen ook dat wij dan een vruchtbare samenwerking met haar gaan hebben. Dank u wel. Dank u wel. Goed, dan zijn we op het punt gekomen. Ik heb u de clusters voorgehouden. Ja, maar mag ik de ruimte krijgen om u te antwoorden? Ik heb u de clusters voorgehouden
En er zijn wat opmerkingen naar aanleiding daarvan gekomen uit het college. Wel, ik herinner eraan dat we natuurlijk de regering alle ruimte geven binnen de wet om gebruik te maken van de beste mensen die ze hebben om ons te antwoorden. Echter is het natuurlijk zo dat de verantwoording door de totale regering wordt afgelegd. En elke spreker hier, elke minister, praat namens de regering en de president. Dus de vicepresident die hier op dit moment is, die zal aan ons voorhouden op welke wijze straks de zaken die vanuit het parlement worden gebracht naar de regering worden meegenomen, welke ministers er zijn, hoe de minister, inderdaad de afwezige minister of ministers, zullen worden vervangen. Dat mag hij ons voorhouden. De regering die is in elk geval gehouden als regering ons correct en volledig antwoord te geven. En we hebben wel natuurlijk begrip voor eventuele lacunes die er zijn. Maar ik denk dat de vicepresident ons daarover straks mededeling gaat doen. Zodat we wanneer ons parlement aan het woord is geweest of wanneer het parlement aan het woord komt, dat we weten dat opmerkingen en vragen door de totale regering worden meegenomen, ongeacht welke ministers de facto aanwezig zijn in de zaal. VP, heeft u behoefte om ons iets mede te delen? Jawel, mag de VP het woord? Voorzitter, alvast een goede middag aan het parlement. Ik denk dat het ook gepast is dat wij de nieuwe minister van Financiën aan het parlement voorstellen, Dr. Anders Adeline Weiderman. Wij kunnen melden dat minister Abrahams reeds terug is in het land, maar verder verplicht rust heeft voor revalidatie. Hij heeft een echte operatie, een hernia-operatie achter de rug. Ik weet niet wat dat allemaal betekent, maar het betekent dat je daarna, wat ik heb begrepen, dat je plat moet liggen. Minister Hock is uitlandig. En minister Citro zal morgen vertrekken naar een FAO-conferentie naar Rome. De regering zal ter alle tijden hier aanwezig zijn om alle vragen op te nemen. Mijn persoon en de minister van Binnenlandse Zaken als tweede vervanger van de Raad van Ministers, die zullen hier zoveel als mogelijk alles coördineren. De president heeft ook al te kennen gegeven dat hij op een bepaald moment bij de beantwoording ook aanwezig zal zijn. We hebben de Heads of Government Meeting in St. Kitts die gepland is rond 30 juni tot en met 4 juli. En dan daarna nog gekoppeld een meeting in Venezuela. En de verwachting is dat de president tussen 30 juni en 6 juli uitlandig zal zijn. Maar daar krijgt u nog van mij formele mededeling over. We zijn hier met de regering ter beschikking van het parlement. In principe zijn we vanaf 9 uur 's morgens ter beschikking tot 12 uur 's avonds, elke avond met onze deskundigen. We hopen dat wij in goed teamverband hier zullen zorgen voor een permanente vertegenwoordiger van een zestal ministers hier, afhankelijk van de onderwerpen. En we wensen natuurlijk het parlement een vruchtbare begrotingsbehandeling toe. En waar nodig, als wij ook nog wat vragen na de speeches, als wij dat van de sprekers op papier kunnen krijgen, dat helpt het met de verwerking. Maar dat zullen we in one-on-one ook nog kijken hoe dat alleen maar de kwaliteit van de beantwoording
kan bevorderen. En voor de rest willen we aan alle wensen van uw college voldoen. Dank u wel. We vragen aan de regering om te letten erop, inderdaad, dat de berichten van afwezigheid die we wel binnenkregen, niet altijd allemaal op tijd en misschien niet altijd allemaal als ik zo heb geluisterd, dus dat daar wel de hand aan gehouden wordt, dan weten wij het hier ook en kunnen wij ook ons werk en uw werk in synchroniseren. Dat is een goede gewoonte en dat hoort zo dat we die berichten van afwezigheid, van uitlandigheid van de ministers binnenkrijgen. Goed, dan stellen we aan de orde de eerste ronde, waarin de nadruk nu in eerste fase zal liggen op de beheersministeries. We hebben wat afspraken gemaakt met elkaar en we hebben wat beslissingen genomen. En dat betekent alvast dat we coalitie en oppositie, zoals dat genoemd wordt, om de beurt aan het woord laten. Dus de fracties van het Nieuw Front en de regeercoalitie, die komen om de beurt aan het woord. Mag ik dan de fractieleiders vragen hoe hun spreekvolgorde eruit ziet? Lid Panka, lid Ranjit Singh, lid Panka. Voorzitter, om een goed antwoord te geven op uw vraag, bedoelt u dat wij de namen van de sprekers nu al bekend moeten maken? Want het is nee, ik wil graag dat u me vertelt wie aan het woord komt. Oh, oké. Nee, dat is heel makkelijk. Dat is gebruikelijk. Dat is heel makkelijk. Op dit moment, voorzitter, ja, mag ik aan u voorstellen om het woord, om aan het woord te komen. U gaat openen. Goed. Lid Panka. En dan mag ik van de fractieleider aan de overzijde horen wie daarna aan het woord. Ja, lid Ranjit Singh. Collega aan de overkant zal ik het woord voeren. Ja. En daarna zullen we kijken. Ja, dat is gebruikelijk dat ik dan om en om hoor van de fractieleiders wie volgt. Mag ik het de fractieleider, eenmansfractie Breeveld vragen? Of hij na de fractieleider aan het woord komt of nog gaat wachten. Lid Breeveld. Mevrouw de voorzitter, ik wacht nog even. Ik geef de ruimte aan de anderen en dan dat geef ik het aan u door. Tijd door. Ja. Goed. Ja, dank u wel. Dan stel ik aan de orde de spreker, lid en fractieleider Panka voor de behandeling van de begroting in eerste ronde en de beheersministeries. Laat me voor de luisteraars en het publiek aangeven dat het zo is dat de nadruk valt op deze ministeries, maar dat in feite elk lid toch wel een vraag of opmerking kan maken over andere ministerie, omdat we niet twee keer aan het woord mogen komen in één ronde. Lid Panka. Dank u wel, voorzitter. De aanvang van de begrotingsbehandeling, dat is al een poosje in voorbereiding, voorzitter. En ik ben daarom zeer blij dat wij dus nu echt een aanvang ermee kunnen maken. Er zijn natuurlijk heel wat zaken die aan de orde zullen komen tijdens deze begrotingsbehandeling. Maar laat mij toch wel aangeven dat... Nu aan de interruptie. Een interruptie. Punt van orde. Eén ogenblik de Panka. Lid Kastelen. Wordt dat ondersteund? Ja, lid Kastelen. Bedankt, voorzitter. Gewoon voor de duidelijkheid. Omdat bij de behandeling is het van belang voor de wijze waarop je je voorbereidt, dat we elkaar goed verstaan. Ik heb begrepen dat u zei dat wanneer een spreker aan het woord komt, dat die het woord mag, zaken mag, vragen mag stellen
over andere ministeries die niet in een cluster is, omdat een spreker niet twee keer in dezelfde ronde aan het woord mag komen. Nou hadden wij begrepen dat bij de behandeling van cluster 1 je inderdaad andere vragen mag stellen, maar dat je je tijd, elke spreker heeft een uur min of meer, dat je je tijd kan opdelen, zodat bij cluster 1, omdat ik daar in de commissie zit van zeg twee ministeries, en dat wanneer cluster 3 aan de orde is, zeg maar productieministeries, en ik ben daar ook in de commissie, dat ik mijn resterende minuten daar kan besteden als ik aan het woord kom. Heb ik u goed begrepen, voorzitter? Of is het zo dat als je eenmaal aan het woord bent gekomen, je dan ook de drie clusters die in eerste ronde zijn direct moet behandelen? Graag verduidelijken, alsjeblieft. Ja, ik denk dat we hierover uitgebreid hebben gesproken. Dat we de clusters achter elkaar afhandelen. In één ronde. In een, ja, de eerste ronde voor het parlement. Dus als u de nadruk legt, u heeft tijd en u, net wat u heeft aangegeven, dan behandelt u dat. Maar als u één vraagje of iets anders hebt, dat hebben we in huishoudelijk verband ook besproken. Dat we zeggen dat je ik niet zou kunnen toestaan dat u opstaat in de eerste cluster, tijdens de eerste cluster en bijvoorbeeld heel uitgebreid het ministerie van NH begint te behandelen, omdat dat niet de afspraak is. Echter, als u het ministerie van Justitie en Politie voornamelijk behandelt, maar u heeft een opmerking, een vraag over een ander ministerie, dat mag worden gesteld. Die afspraak is ook gemaakt met de regering, omdat de regering altijd aanwezig is. En wat aan de orde is, is dat u één keer aan het woord komt, zoals gebruikelijk, in eerste ronde. Alle clusters worden behandeld. Eén keer komt u aan het woord. Daarom is het. En dan gaat de regering antwoorden. En dan komen wij weer aan het woord over alle clusters. Dat is wat we hebben besproken in fractieleidersoverleg, in de huishoudelijke vergadering. En er is niet iets anders besproken en niet iets anders gezegd. Dus we hebben het uitgebreid besproken. Het is gezegd. U wil ook een punt van orde, lid Ranjit Singh? Lid Ranjit Singh wordt het ondersteund, dat punt van orde. Lid Ranjit Singh. Voorzitter, versta ik u goed als u zegt dat als we vandaag cluster 1 behandelen en daar hebben wij mensen voor en dat diezelfde mensen ook in cluster 2 willen spreken, dat ze dat niet meer kunnen? Bedoelt u dat? Het is de eerste, in de eerste ronde. Alles wat u zeggen wil, zegt u in uw spreekbeurt. Nee. Ik vraag u, want die afspraak hebben wij niet gemaakt. Die afspraak hebben wij niet gemaakt. Als wij nu... Ja, als dus wij, ik kan moeilijk de banden van de vergaderingen tevoorschijn halen. Nee, die spraak hebben... Dus. Nee, voorzitter, dat kan ook niet. Omdat als iemand bij Justitie en Politie lid is van de vaste commissie en ook bij het ministerie in de tweede cluster lid is, dan moet hij die gelegenheid krijgen om te kunnen praten. Mag praten. En iedereen mag praten? Ja, hij mag praten. Oké, dat bedoelde ik, ja. U mag altijd praten. U komt echter één keer aan het woord in de eerste. Dus dan moet u alles zeggen wat u wil. U mag praten. Ja. Goed. Lid Paal. Voorzitter, ik geloof wel dat dat geclusteren in feite wordt een heel moeilijk ding om te begrijpen. Ook voor mij. Omdat in feite is die hele cluster niet nodig. Als je één keer aan het woord komt, hoef je geen rekening te houden met het gecluster. Omdat je dan in jouw eerste spreekbeurt alles moet hebben gezegd. Verder is het zo dat in feite, als er twee clusters zijn, zou je in feite twee keer in de eerste ronde aan het woord moeten komen. Want dat heb ik begrepen, dat in feite de regering zit hier niet voltallig. Misschien voltallig, maar het hoefde niet, omdat niet alle ministers hoeven hier aanwezig te zijn. Dus de minister van de eerste cluster, die zijn hier aanwezig. En wanneer ze geantwoord hebben, dan worden er een tweede cluster. In feite, zo in feite met dat soort werkwijze
iemand twee keer aan het woord moeten komen. Wanneer nu zo is dat er maar één keer iemand aan het woord komt. Nog een punt van orde stellen, leden. Ik denk dat we hebben vergaderd hierover. En dat deze opmerkingen die nu geplaatst worden in de huishoudelijke vergadering moeten worden geplaatst. We hebben iedereen uitgenodigd om naar de begrotingsbehandeling te komen luisteren. En niet naar die dingen die volgens ons reglement van orde in huishoudelijk verband met elkaar horen te worden afgehandeld. Ik ga nu die vergadering zelf schorsen. Ik schors die vergadering. En voordat ik verder ga om de nieuwe afspraken aan u voor te houden, bied ik me verontschuldiging aan het volk van Suriname dat wij uw tijd gebruiken om zaken die we in huishoudelijk verband hadden moeten afhandelen en dachten te hebben afgehandeld, nu in een schorsing opnieuw hebben moeten uitleggen en daar opnieuw beslissingen over hebben moeten nemen. Wat er dus nu aan de orde is, behalve het feit dat we ons houden verder aan de cluster, is dat u als leden een clusterindeling heeft gekregen, A en B. En u weet dat we vertrokken waren vanuit de kwestie van dat alle ministeries in principe aan de orde zijn. Er is echter behoefte onder de leden, onder sommige leden die dat niet hadden begrepen, en die dus zich niet helemaal hebben voorbereid op alle ministeries, omdat ze dat anders begrepen hadden. We zijn akkoord gegaan met elkaar, als u daar verder geen punt van maakt hier in die vergadering, om dan de begrotingen nog steeds in eerste ronde voor het parlement in zijn geheel af te handelen voor de regering aan het woord komt. Maar dat we aan de orde stellen de 10 begrotingswetten die u onder cluster A tegenkomt. Dat betekent dat er een scherpe scheiding wordt getrokken tussen cluster A en cluster B. U kunt bij het voeren van het woord praten dan over de begrotingswetten, de conceptwetten nummer 1 tot en met 10, zoals die op het blad met de clusters aan u zijn gepresenteerd. En daarna, wanneer alle mensen die vonden dat ze daar het woord wilden voeren, het woord hebben gevoerd, dan gaan we aan de orde stellen cluster B, waarin 6 ministeries en het ministerie van Financiën, dus 7 ministeries. En dan kunt u in eerste ronde weer aan het woord komen. De consequentie is wel dat wanneer u in cluster A bezig bent, de begrotingswetten van de ministeries onder B niet aan de orde zijn. En dat u dus geen toestemming zal krijgen over die wetten te praten. Wat in eerste aanleg wel het geval was. Dus het moet goed duidelijk zijn voor u en voor de samenleving. Wanneer u in cluster B aan het woord bent, zal u geen toestemming krijgen om meer te praten over de ministeries in cluster A. Want dan zijn die aan de orde geweest en ze zijn niet meer aan de orde. Omdat we dan die begroting in feite in twee kappen in wetten, in wetsontwerpen. En dat is de consequentie van de afspraak. Als we dat dus zo gaan doen, dan heeft u het hopelijk goed begrepen. De leden die het wel goed begrepen hadden, ook mijn verontschuldiging. U zult uw toespraak dus in tweeën moeten verdelen als u meerdere clusters in die toespraak had. Maar dat is de afspraak die we nu met elkaar hadden. Er is een andere afspraak die we hadden. En dat is dat we per dag ongeveer 10 uur zullen vergaderen. 9 tot 10 uur. En het is nu bijna 2:30. Ik ga mijn uiterste best doen om minstens die 9 uur te halen. Ik ga u eerlijk zeggen. En behalve als u zegt nee, we gaan weglopen. We willen die 9 uur niet maken. Maar ik ga mijn best doen om die 9 uur wel te maken. Omdat we die afspraak ook heel hard met elkaar hebben gemaakt. Ik zag het, de fractieleider van het Nieuw Front, het lid Ranjit Singh. Voorzitter. Bedankt. Voorzitter, wat u net naar voren hebt gebracht, is niet in overeenstemming met wat we als fractieleiders hebben afgesproken met elkaar. Wij hebben afgesproken dat we per cluster, beheersministeries, en dan komt sociaal-culturele ministeries, en dan komen de
het ontwikkelingsministerie en dat zou het ministerie van Financiën komen. Dus wanneer iemand, een collega, gesproken heeft in het kader van beheersministeries, en hij heeft de behoefte om te praten bij sociaal-culturele ministeries, dat die ruimte gegeven zal worden. Dat hebben we afgesproken met elkaar. Dat is niet wat we afgesproken hebben. Dat hebben we afgesproken. Let Ranjit Singh, we hebben gezegd dat we één van twee opties hebben. Technisch. Of alle begrotingswetten zijn aan de orde, ja. Of clusters. We zijn meegegaan, althans de coalitiefractieleiders zijn met u meegegaan en hebben gezegd, goed, we doen het per cluster. U heeft een blad gekregen met twee clusters, cluster A en cluster B. Voorzitter, voor we uit elkaar gingen, hebt u gezegd, en ik heb dat goed onthouden, dat één lid hier 4 keer kan praten. Dat hebt u gezegd. Dat heb ik gezegd. Dat is niet waar ik mee akkoord ga. Dat is als u daarmee akkoord gaat, wat voor mij de consequentie wordt als voorzitter. En uiteindelijk is er gebleken dat er 2 clusters zijn op het papier, niet 4. Voorzitter, dat hebt u niet gezegd. Voorzitter, collega Somohardo heeft gezegd, hij heeft dat ook gezegd, hoe vroeger gewerkt werd hier ook. Dat wanneer je, en u hebt dat in een eerder gesprek ook gezegd, dat wanneer u cluster A behandelen, voorzitter, beheersministeries, en als iemand een opmerking wil maken met betrekking tot die andere clusters, dat was mijn voorstel. Maar dan moet u niet in de diepte gaan, hebt u gezegd, omdat u daar aan het woord komt. Voorzitter, nu clustert u sociaal-culturele ministeries en beheersministeries in één. Voorzitter, dit is niet wat we hebben afgesproken met elkaar. Wel, goed, best. Maar ik ga die fractieleiders het woord geven als u me toestaat. Ik ga geen lange discussie hierover houden. Ik ga binnen 5 minuten een besluit nemen. En we gaan werken zoals ik die vergadering inricht. Lid Panka. Voorzitter, we hebben gemeend om in fractieleidersoverleg. U hebt een schorsing gegeven. We zijn dat gaan bespreken. En we hebben met elkaar een aantal zaken besproken. En iedereen weet het in dit college dat het fractieleidersoverleg een overlegorgaan is. We hebben niets besloten. We hebben niets besloten. We hebben het besproken. We hebben het besproken. En het is altijd de gewoonte dat wij teruggaan naar onze fracties en dat daar voorleggen. En dan komen wij naar het parlement. Ja? Goed. Wat het vraagstuk is nu, voorzitter, is dat wij op dit moment in coalitieverband natuurlijk ook de aspecten, de diverse aspecten met elkaar moesten bespreken. Ja? En u begrijpt, u weet wat het is in zijn verschillende fracties in de coalitie. En we moeten met elkaar ook in overleg treden en zeggen hoe wij het zien. En dat is ook gebeurd. Zoals de voorzitter het verwoord heeft, dat is hoe het nu eruit zal zien. En ik denk dat het gebruikelijk is. Want voorzitter, ik wil u in herinnering brengen, en ik wil het heel kort houden. Ik wil u in herinnering brengen dat wij onder de vorige voorzitter 1 keer hebben gesproken. Iedereen komt en praat 1 keer. Doet zijn ding 1 keer. In de eerste ronde. En plotseling wilt u dat ding drastisch veranderen. We willen meewerken. En we hebben ook getoond dat we willen meewerken. Vraagt u, eist u niet te veel van ons. We zijn al een stapje meegegaan in het belang van de behandeling van de begroting. En dit is wat het resultaat ervan is. En ik wil u vragen om mee te werken. We hebben al genoeg tijd verloren aan de discussie hierover. Laten wij ons concentreren op het werk waarvoor we hier gekomen zijn. Ja, ik ben al boos. Dank u wel. Lid Ranjit Singh nog als laatste. En dan gaan we... Lid Ranjit Singh. Ik ben heel blij dat collega Panka hier bevestigt wat ik zeg. We hebben daar met elkaar gesproken. U hebt 2 opties op tafel gezet. 1, iedereen mag praten over alle ministeries. Mag degene die de behoefte hebben om in de tweede cluster of in de derde cluster of in de vierde cluster het woord te voeren, dat die opening bestaat.
Dat was optie 1. Tweede optie wat u gezegd had, is dat wij per cluster het woord voeren. Per cluster, beheersministerie, sociaal-culturele ministeries, ontwikkelingsministeries, financiën. Maar dan wel onder restrictie dat je dan geen woord mag voeren over ministeries die niet vallen onder die cluster. Voorzitter, ik begrijp het niet. We hebben een afspraak daar. Fractieleider, u schijnt veel niet te begrijpen. U gaat terug en u komt terug daarop, voorzitter. Dit is, hoe moeten we zo werken? Ik wil u vragen hoe ik moet werken. Als ik voor u een huishoudelijke vergadering heb uitgeschreven, waarin zaken helemaal zijn uitgediscussieerd, en nu in de openbare vergadering mensen zeggen dat ze dat niet hadden begrepen. We nemen de tijd van die samenleving, we gaan praten. We komen tot een beslissing. En die beslissing is, we gaan inderdaad in clusters werken. Er staan op uw blad 2 clusters. En die gaan worden behandeld in 2 delen. Let me see, moest u nog het woord voeren? Let me see, dan zijn we klaar. Nee, dat is niet gezegd. Dat is niet gezegd. Dat is niet gezegd, meneer Jesseren. Voorzitter, er zijn 2 clusters op, en ik neem aan dat alle leden dit blad hebben. Er zijn 2 clusters. Er is een cluster A. Ik heb daarnet naar u geluisterd. Kunt u ook naar mij luisteren? Voorzitter, alle leden hebben het blad gekregen met 2 clusters. We hebben een cluster A en een cluster B. Ik denk dat ik goed kan lezen. Een cluster A en een cluster B, voorzitter. En er is besproken, u weet, de fractieleider aan de overkant weet het ook, voorzitter, dat ik niet eens was met het systeem van eigenlijk die begroting kappen in 2 delen. Want hoe je het draait of keert, dat is, alhoewel het 17 wetten zijn, het is toch 1 geheel. Die regering is niet opgedeeld, het is 1 regering, voorzitter. Die ministeries, bijvoorbeeld als ik ga praten over justitie en politie, dan wil ik ook over werkgelegenheid praten, voorzitter. En dat hebben we altijd gedaan. Goed, in goed overleg is besloten dat wij die begroting gaan kappen en dat wij per cluster gaan kijken ernaar. We zijn meegegaan met de oppositie om dit nu te krijgen. Voorzitter, ik ga u vragen om de vergadering voort te zetten. We hebben goed met elkaar gesproken, voorzitter. En we zijn vanuit de coalitie, alhoewel we niet eens waren met dat systeem, hebben we gezegd, we gaan mee om toch dit te krijgen, voorzitter. Ik ga u vragen nogmaals om met de vaste hand de vergadering voort te zetten. Dank u wel, voorzitter. Ik had gezegd dat... ik heb ook 2 leden daar gevraagd om niet het woord te voeren, zodat we de zaak... Nee, als ik iemand het woord moet geven, is de waarnemend fractieleider van het Nieuw Front. Ik ga geen andere mensen het woord geven. Ja. Hij is waarnemend fractieleider? Goed. Hebben we dat? U bent geen waarnemend fractieleider meer? Nee. We hebben 1 waarnemend fractieleider. Nee. Oké. Let Panka u het woord.